Bon dia, nieuwe dag. En weer een nieuwe vlog. Inmiddels 9:45. We hebben een radioshowtje vandaag. Ik krijg twee mensen niet te pakken nog. Dus ik moet even kijken als die andere twee wel doorgaan. Sowieso gaan we niet naar de eerste. Naar mijn bro Iski Lefty Gons. Beter bekend als DJ Iski El Papa de los Helados. Kan je wel kennen van Chick Bolly Bolly, Donkey Kong, liedjes met die Morales. Ik wil je, schat, ik verlang naar je. Ja, dan, zulke poekers. En nog veel meer, man. Die man is een hitmachine. Dus hij werkt hier op de radio, zit op de radio. En we gaan dan zo meteen even langzaam voor een interviewtje en dergelijke. Zie jullie zo. Gelijk een glim opnemen van hoe die resort uitziet. Dan kunnen jullie even checken. Ja, toch. Oh. Ik stap links in, hij heeft stuur aan de rechterhand natuurlijk. Altijd vergeet ik die shit. Akaji, hoe gaat het? En dan zijn die bong? Ja toch. Ik dacht dat je hem wilde sturen, man. Nee. Ik zei oké, ik ga gewoon eruit. Nee, ik ga het sturen. Ik moet wennen aan die shit toch. Stuur aan de rechterhand terwijl we gewoon op Curaçao zitten. Dat is raar af en toe, maar goed. Ja, even kijken, gaan een glimps maken van de... Van de resort waar ik zit, Livingstone. Heb je allemaal leuke huisjes, bungalowtjes. En zo. Dus, hebben jullie een grote pool toch? Ja, we hebben een grote pool. Straks ga ik even die pool filmen. Ik heb geen idee hoeveel appartements ze hebben, maar ik zit in 50 en Ja zat bij 1000 nog wat. Dus ik heb echt werkelijk geen idee hoeveel kamers ze hebben. Dus de ingang. Dus ja, is op zich een hele leuke resort. Niet de beste waar ik gebleven ben, maar wel een hele leuke. We zijn hier bij Jan Tiel. Ik heb nog niks opgenomen van wat betreft het land, behalve een keer een strand. Hè. Dus het is wel mooi dat ik even een paar shotjes kan maken. Yes, aanwezig. Ja, we zijn er. In de building. Rockersau. Ja, je weet het. 28 Rockersau FM. We zijn hier, man. We zijn er gewoon. Kijk wat is hier in de show? We zijn op een tour, wa? Een Caribbean tour. Caribbean tour. Heavy. To amigo mi DJ Tempo, ya en Puerto Rico, Ave. And to shout out to Tempo. Shout out to Tempo. Tempo, als je luistert, waarschijnlijk zit hij in de auto richting Bandabau. Ja? Ja, hij was bij Christoffel Bergman. Oh ja, ik heb zoiets gezien. Ja, ja. Maar mira que te tiene un portret, heeft zero zin in dat je erbij zoekt. Ik wens jou heel veel succes. Heel succes, inderdaad. En je bent laat gegaan. Want hoe laat was ik? Ik weet niet. Ik weet het niet. Half uurtje geleden heb ik gezien dat hij een foto heeft gepost. Ja, ja, ja. En dan heb ik gezien dat hij bij de Christoffelberg was. Ja. En ik wens jou heel veel sterkte, Tempo. Maar, want je komt vanuit Nederland en het is koud in Nederland en hier is het warm en je gaat de Christoffelberg beklimmen laat. Want je moet vroeg gaan, want vroeg is er geen zon en minder wimpiries. Weet je wat een wimpiri is, Tempo? Zometeen ga je me vertellen over de wimpiries. En zo. Die man een geschouten aan met die geschieten, die man een MC, zometeen reconocie hij in Holland, ik denk Cindy Urban. Tour fiesta voor de mira, die man. Contanola nee, die man. Figo, ja. Yes, we zitten hier bij Iski, man. Ik had net een interviewtje op de radio. Shout out to the man. Lefty Gons in the building. We zijn er aanwezig in de house. Ja, ja, ja. Bedankt, man. Bedankt dat ik langs mag komen. Ja. Dit is hier je huis. Thuis hier voor jou, hè? Ja, toch. Dus we gaan even op die man wachten tot de show klaar is en dan gaan we wat eten. Zie jullie zo. Zijn er otra banda? Even wat eten snel. En dan kijken wat de planning is. Ik heb geen idee waar Tempo is, banden wel ergens. Dus we moeten even kijken als we vanavond wat gaan doen, laatste dag. Bon dia, nieuwe dag, nieuwe vlog. Vandaag woensdag. En wat weet je van terug naar Nederland? Ik weet er alles van. En ik heb daar geen zin in. Maar helaas, we moeten door, man. Want weekend staan er weer wat showtjes op de programmering. En ik heb niet alles gedaan wat ik wou doen. Ik ben wel best content over de tour. In de zin van
Het was een succesvolle tour. De showtjes gingen goed, ontvangst was goed, dingen waren goed geregeld. Niet alles, maar meeste wel. Nee, shout-out naar de orga's sowieso, naar de clubs, naar iedereen die geholpen hebben met de tour. Echt one love sowieso. Het is inmiddels 12 uur, ik moet 12 uur uitchecken, maar 4:30 moet ik pas richting Hato Airport. Dus Mikey haalt me dadelijk op, die brengt me naar Mahai. Mahai haalt Iski me weer op en dan gaan we met z'n drieën wat eten, lunchen. En dan ga ik pas meer richting 5 uur of zo ga ik richting airport. Ik ben inmiddels al ingecheckt online, dus ik hoef alleen maar mijn koffers te droppen. En de vlucht is om 8 uur. Dus ik heb nog wat tijd te besteden, gelukkig met mijn vrienden. Ik heb niet iedereen kunnen opzoeken. Als jullie dit zien, sorry, het was gewoon een chaos zoals je zelf kan zien. Ik had maar één dagje voor mezelf en dat was de dag dat we naar het strand gingen. Dus sorry, hopelijk zijn we weer snel terug hier op Curaçao. En ja... Het was een nice one. Maar in ieder geval, man, het is weer een zonnige dag. Nieuwe dag. En een klein beetje bewolkt zie ik. Maar gewoon een mooi blauwe hemel. Met een klein beetje bewolking. Ik ga snel even verder, want ik moet nog een paar dingetjes in mijn koffer doen. En dan ben ik klaar en dan kan ik gewoon uitchecken. Dus ik spreek jullie zo. De peggy de boos kon gij bij de zo hero. Macho rustig, goed men is op zero. Mijn naam is Pigabo, mama ik kooi. Haha, dat heel veel zilo. Niet de fly high, nog een ribbel low. Bibber den spotlight, doe die het on show. Mivo play cool, per life te hot. Eleven de soul, be styled in de squad. Mi bieden te koren, maar net te ontrain. Mi bieden te koren, pa nos pas een fijn. Zeg, door die je mita biba style VIP. Dan zo ze gaan de smiddy en ons RIP. Ja, mami MVP, simple clap op play more. Bieden te kortieke, dus door die je mega score. Zeg, sinds de romantico, loop op fantastico, contrato gris, contrato magnifico. Mi te clavo viva resto, ma che me ne sube fast lane. Topo bang, no ma, non spo chelsea. Yo, what's up, man? Yo, rustig. Caribbean tour is over, bro. Over naar huis. Alles naar wijs gegaan? Alles naar wijs. Hoe vond je de tour? Hoe vond je de optredens? Goeie. Druk. Ja. Zoals het hoort, man. Dat is zo gaande. Voor herhaling vatbaar? Ja, dat komt genoeg aan. Er komt weer een tour aan. Ja, man. We gaan eraan werken. Hoe vond je die tour? Flex toch? Ja, ben je moe? Ik ben ontspannen. Ontspannen, ja toch? Ontspannen. Hij is ook broken, dus we zien jullie in Schiphol, later. Land, Schiphol, Broko. Nog een lange reis te gaan. We zijn aangekomen in Nederland, eindelijk in de auto. Na een rondje Schiphol in een verkeerde shuttlebus. Maar nog spannend. We hebben alle tijd. Zeg maar. Zo. Kapot. Ik ben thuis. Het is nu 3 uur. Dus even kijken. We zijn gaan vliegen om 8 uur. Dat is dan 1 uur 's nachts. 12. 14 uurtjes onderweg geweest en stap net mijn huisje binnen. Dus ik heb snel wat te eten gehaald. Ik moet nodig naar de wc, dus dat gaan we sowieso eerst doen. Bon dia, nieuwe dag, nieuwe vlog. Inmiddels 5 uur 's middags heb ik vandaag mijn camera weer gepakt. Waarom? Ik heb de laatste dagen een beetje lopen editen, alles wat gefilmd is. Ik was trouwens helemaal vergeten dat we vanavond een feestje op de planning hebben. En een van mijn lievelingsfeesten, sowieso. Ladies first, het is nu inmiddels 9:45 bijna, dus ik moet even haasten, want we moeten zo weer uit huis. Yes, ready. We gaan zo richting Goes. Ladies first, leuk feestje. Je weet toch, zie jullie zo. Ladies first, last time we're lit for others.
Yes. Yes, yes. Ladies yes, first yes. Dawn, ladies first klaar man. Gekkenhuis was lit. Op naar de volgende. Tempo, die man. Signing out. Je weet.